Ik ben Louis Frieso, ik ben 42 jaar en zeil om erbij de 10 jaar alweer op het Lemse scootje. Ik kom uit Lemmer. Ik ben bakboord schotenman, dus verantwoordelijk voor zeilvoering van het grootzeil. Het is een techniek, het is een teamwork met z'n drieën aan de schoot. Het moet wel eenzelfde ritme hebben en je moet, ja, de techniek is denk ik het belangrijkste. Sterk ook wel, hè, maar dat komt toch mindere mate. Het is het team, als de een trekt en de andere die trekt een seconde later, dan merk je het al in de kracht van de schoot. Zal een stukje via de skeren hier? Ja. Mooi. Ja. Gewoon op. Hij staat nou vol in beeld. Ook verschillende functies wel gehad aan boord. Het begon als pijler eigenlijk. En zo een beetje omhoog gewerkt. Een beetje het klassieke voorbeeld. Even in die dikke, even afwassen. Ja maar. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Je bent al rond de 10 jaar op het Lemse scootje bezig, dus dan ben je een van de langzittende, volgens mij de langzittende momenteel. Dus ja, dan ben je voor de jeugd, denk ik, wel van grote invloed. Dat is, ze kijken toch, mensen moeten toch leren van de oudere garde. En op een gegeven moment houdt het voor mij eens een keer op en dan moet de jongere garde het overnemen natuurlijk. Ja, 42, nog zo fit als een hoentje natuurlijk. Ja, dit is gewoon folklore. Dit is een prachtige sport. Met zowel weinig wind als met veel wind. En de teamspirit die je hem krijgt, dat is echt ja, dat is, waar je het eigenlijk weinig vinden kan. Dus dit is wel heel erg eensgezind met het team. Spelen met de elementen van het weer.